FC Lisse TV wordt mede mogelijk gemaakt door Van der Meer, administratiekantoor, administraties, jaarrekeningen, inkomstenbelasting, belastingadvies. We gaan ervoor zorgen en de jeugd onder de 12, 10, 5 hier leeft. Uit het betaalde voetbal, uit de tweede divisie en uit de derde divisie een rode kaart uit aan racisme rond de voetbalvelden. Ook Odin 59 en FC Lisse zijn tegen racisme en maken daarom vandaag een statement door de eerste minuut van de wedstrijd niet te voetballen. Kom maar, Lisse! Dank u wel. Don't call me, I'm just trying to hide.
0-3 door een doelpunt van nummer 11, Luca Tarani. Jesse Kleinbroek, was je vandaag nog een klein beetje gespannen in verband met het spel tegen je oude club? Nee, wel gewoon iets speciaals is het natuurlijk. Maar gewoon benaderd als elke andere wedstrijd. Mensen zien een 0-3 op het scorebord staan, maar in jezelf zag het er helemaal niet uit, hè? Nee, dan had het een 3-0 voor Odin moeten zijn, denk ik. We komen drie keer goed weg. Erik die goed op staat te letten. We staan gewoon niet goed, denk ik. Tweede helft dingen omgezet en met z'n allen een plan afgesproken en aangehouden. En strijd geleverd, waardoor je uiteindelijk op individuele kwaliteit en gewoon goed spel uitloopt. Je doet het niet met 11 man, dat bleek tegen Goes en ook vandaag weer. Ook die wissels zijn heel belangrijk. Ja, absoluut. Zeker weten. Zeker weten. Vandaag heb je met een rouwband gespeeld. En dat is een bijzonder moment. Het was een beetje een rare dag natuurlijk ook. De trainer, zijn vader is overleden. Ja, inderdaad. En dat is natuurlijk... En ook nog tegen racisme. Ja, voetbal is niet het allerbelangrijkste, toch uiteindelijk? Nee, zeker weten niet. Wat ik zeg, trainer, zijn vader overleden, heel vervelend natuurlijk. Ook, hij had er graag bij geweest, denk ik. Maar ja, er zijn inderdaad belangrijkere dingen in het leven. Intussen is bekend geworden dat jij bij ons blijft. Dus je bent heel blij. Ja, zeker weten. Zeker weten. Super blij. Nou, gaan we er nog van genieten, want het is koud. Gaan we doen. Zeker weten. Dankjewel.